Mieke, wie heb je bij? Ik heb Luc van Meeuwen bij. En Luc is iemand die... Ik ken Luc al, toen was hij denk ik een jaartje of 5. Was hij zo klein. Heel klein. Ja. Wat was dat nou? Klein Lucie, ja. Nee, en hij is toen een keer... is hij een keer mee op het podium gesprongen. Heeft hij samen met mij gezongen. En jaren later kom ik hem dan tegen. Hij kwam altijd naar optredens toe. En dan ging hij ook zingen. En dan gaf hij zijn eerste singeltje. Ja. Was dat ook geen ode? Dat was een ode aan jou, hè? Ja, iets zo. Mieke, mijn favoriet was Ja. het. Ja. Weet ik nog, van Ja. uit 79. Maar hij zingt fantastisch. Hoe heet die zanger die ik altijd zeg, dat is die Duitse Turk, maar dat is niet zo. Hoor. Semini Rosso of Rossi. Ja. Ik kan het niet uitspreken, maar zoiets is het. Die is echt fantastisch. En Luc, die kan perfect zijn liedjes. Hij zingt ook echt fantastisch. De dingen die Gerald Joling doet, daar kan hij echt. Hij heeft echt een prachtige stem. En daarom heb ik met Luc samen op mijn nieuwe album een duet gezet. Samen kunnen wij de wereld aan. Dat is leuk, hè? Ja, ik weet het wel. En ik ben apen trots dat zij met mij een duet heeft gedaan, natuurlijk. Absoluut. Oh, we gaan heel veel optredens doen samen. Maar dat doen we al een hele tijd. Dus mensen boeken ons heel vaak samen. Ja. En dan doen we veel duetjes, want dat vinden we leuk. Luc zijn nieuwe album komt ook binnenkort uit. En misschien ook wel in Nederland.